Deze mevrouw is totaal onbekend hier in Ljouwert en die is daar op de James Wattlaan. En ja, in plaats dat ze de flauwe bocht mooi riet, gaat ze rug terug. En dat is direct het Van Harisma-kanaal in. Daarna begint voor de vrouw een verschrikkelijk jaloeren. Want wat ze ook beziekert, ze kan geen plakje vinden om het water uit te komen. Ze wist uit de auto waar te komen, gelukkig. En dan gebeurt er eigenlijk een heel bizar verhaal. Want de mevrouw die gaat zwemmen en die probeert naar de andere kant van het Van Harisma-kanaal te zwemmen. Daar krijgt ze geen hout vast. Dan probeert ze weer om te zwemmen. En dan op een gegeven moment komt ze op een leger bal, komt ze wat te jochten. En daar jet ze wat en ze begint om hulp te roepen. En dan is er een 33-jarige taxichauffeur die jet haar erop. En die gaat er direct heen en die haalt de vrouw die wat wij denken, wel een 20 tot 24 minuten in het waterlijn had, haalt haar onderkwollen uit het water. De taxichauffeur belt 112. Het slachtoffer wordt bot onderkwollen overbracht naar het ziekenhuis MCL. De man die de vrouw redden had, is blij met zijn actie, maar wil het liever net voor de camera vertellen. Dat de vrouw uiteindelijk toch levend uit het water komt, is nevens een onwijzig doekbedrijf een liets wonder. Ja, zeker, want met deze temperaturen hou je het niet zo lang vol. En op een gegeven moment houden de spieren op en dan kan je niet meer zwemmen. En dan zink je af. Dus die mevrouw die heeft vreselijk geluk gehad. Ja. Wat is de grens dan, zeg maar? Ja, dat leidt eraan. Als je wat spek hebt, dan hou je het wat langer vol als dat niet zoveel spek op een bulg heeft. Maar ja, minutenwerk. Maar de vrouw gaat het onder een eind van de dag alweer wat beter.